Wij hebben studiogasten en die mensen die zitten inmiddels bij u. En dat is Matje Nauta en Silke Nauta. En op de telefoon hebben we, het goed is, Janke Griet Elzinga. Want eind augustus, dan is de eerste voorstelling over het verhaal van Lietse Janke. En het stuk wordt spelen op het eiland tussen Reensmegeers en Broeksterwoud. En ja, er zitten twee bewoners die wengen daar. Yvonne Waning en Esther Drost, Tiny House wengen die daarin. Nou, die hebben ooit al in het programma gewoon. En ja, bij u zijn dus, zoals ik zei, de hartrolspelers Matje Nauta en haar dochter Silke. En die zit hier in de studio. En aan de telefoon is Griet Elzinga. Alliële, welkom en fijn dat je maar binnen. Goedemiddag. Nou, dank u wel. Goedemiddag. En het goede is, hebben Griet ook aan de telefoon. Ja, mijn naam is Janke Griet trouwens. Hè? Sorry, Janke Griet. Ja, gelijk. Ja. Janke Griet. Okay. Ja, het verhaal van Lietse Janke, waar gaat het toe? Nou, ik zou maar even een Matje. Kun je het eens vertellen? Ja, nou, daar ging ik wel iets over vertellen. Net een hele soort natuurlijk. Want ja, dan verklappen we de helft. Dat maken we net ha. Het stuk speelde zich al over Lietse Janke. En Lietse Janke die is ooit echt rond 1910, denken we, op dit eilandje kwam. En hoe ze daar bracht is, dat weten we net terug. En dat willen wij ook net weten. Daar houden we een eigen draai aan doen. En ja, waarom dat ze daar kwamen is, dat zullen de meesten ontdekken. Want het is wel een wiergebeurd verhaal. Een liedstukje ervan is wiergebeurd, ja. Oké, en nou begreep ik al, Janke Griet, dat is zo een beetje de initiator geweest van dit barn. Klopt dat? Ja, dat klopt. Zal ik daar even een liedstukje over vertellen? Ja, graag. Een beetje iets kwaad. Ja. Ik hier eigenlijk op mijn bucketlist een show met een hinder in mijn gedachten. En toen kregen we een uitnodiging van Atje en Sander van de muziekplaats in Boetenpost. Dat meestal mijn culturele ideeën, die konden hun aanmelden voor een vergadering voor woorden op de kaart. En dan moesten ze woorden op de kaart zetten met culturele dingen. En toen ging mijn jachtjebaan, toen dacht ik, god, dat wil ik. Nou, en zo is het idee eigenlijk ontstaan, diezelfde dag eigenlijk uit die vergadering weer, rek ik mij Yvonne ontwerk bij Sanje Safari. En ze vertelde dat ze dat eilandje kocht hier. En ze kwam mijn idee van, nou ja, ik had daar vroeger familie gehad. Ja, en toen wie het er eigenlijk, toen wie het de idee van Lietse Janke ontstaan. Daar hebben wij weer de geboorte van het verhaal van Lietse Janke. Ja, maar hoe is het? Krijg je even Asje Lettinga van het paviljoen Mem uit Boetenpost. Ja, daar komen we straks nog even weer op, want dat zit in een wat bredere context. Even weer om naar de steek. Want ja, je zult dat mij zijn draaien. Expilje, neem ik aan, of ben er meer mensen? Maar hoe zit dat? Want ik zou even naar Silke. Want ja, doos is Lietse Janke spelen. Echt Lietse Janke spelen. Ja, echt Lietse Janke. En hoe is Lietse Janke dan? Want op welke leeftijd hebben we het dan? Nou ja, dat er eigenlijk net zo volle ta. Oké. Want nou weten in het echt, hoe oud ze echt weer weten we eigenlijk ook net. En dat werd ook net verteld in het stuk. En het is net echt een toneelstuk, maar meer eigenlijk net echt een verhaal. Maar meer dat de mensen het weten hoe het is om die famke last te litten, zeg maar. Oké, maar dat is de strekking van het verhaal. Want ja, we hebben het krijgt al ook al een soort voorstelling, maar dat is dan dekt net helemaal de lading? Nee, het is eigenlijk wel een verhaal waar een hele prutte in gebeurt. Je wordt al mijn om vanuit het fietspaard. Ja. Daar wordt hij al dingen vregen. Over de dingen van toen, maar misschien ook wel van nou, die nou ook spelen kennen. En ja, dan speelt het echt. Hij staat hier op een flyer. Een Romke speelt het er in mij. Dat is een pony. Ja. En die dacht ik mij. Er binnen een hele paar band die mij spelen. En die doen je ook. En dat is dan onder leiding van Danieke de Jong en Hester Schuil. Die doen dat stukje. Dus het is wel wat grutter als mij zien draaien. Dat is dan door het stuk te kwad. Ja, oké. Ja. En er binnen figuranten die doen mij. Dus het is wel wat grutter. Ja, oké. Want krijg zij het al de hier alleen maar Jim Koeren maar net. Want hoe ben je hem dan met elkaar in de kundenkamp? Wie dat bij Atje via Mem of zo dan? Nou, ik hoor Janke Griet, ik wel. En dan ik ook. Ja. En mijn dochter natuurlijk. Ja. En, maar ik hoor andere mensen ik net vorig keer op de Bonte Jonne. Maar zo kwam het wel, kwamen binnenkwam er. Ik hier betracht van, ik ben oude trainer, ik hier eigenlijk wel verhalen
van vroeger. Dat dacht ik heel mooi. Ik denk dat we ook dat doen. En dat verbinden we met jongeren bijvoorbeeld. En Janke Griet ziet naast me en die hier eigenlijk het idee van... nou, ik wil wel iets met hinders doen. Nou, en zo ontstaat toch een verhaal. Ja. Ja. Want even Janke Griet vragen die van hey hem maar even van hem draaien dan ondervinding mij dit soort verhalen vertellen of toneelspelen of nee, we zijn echt alle jaren amateurs en we doen het voor het eerst. Vooral Silke, die had al een beetje meer ervaring als u. Het is de jongste. Ja, want men zit nog heel wat naar Silke te wezen, maar oké. Ja, dus en Hans Veenstra, mijn broer, die doet ook mij. Nou, ik ga hem helemaal uit zijn comfortzone lutsen om ook mij te doen, omdat hij dan uw oerpaken spelen kan. En Wessel de Roos van de Hossenbozen, die doet ook mij. Nou, die had ik wel eens een figurantenroltje die, maar uiteindelijk ben we geen toneelspelers. Nee, dus we zijn echt heel blanco. Dat is wel heel nieuwsgierig. Dus het wordt van je misschien, dat zal natuurlijk een soort script zijn, even zijn dingen doen moeten, maar het is een deel improviseren en capaciteit omspreken we van je misschien dat eerste weten van, kunnen we dat wel of kunnen we dat hoe moet ik het zeggen? Nou, precies. Nou, die hebben wel hulp van Ellie Visser. Die had dus de teksten schreven. Dus dat wie al heel mooi. En Atje helpt natuurlijk mij heen. Ja. Dat is een kei in het regisseren. Dus komt wel goed. Nou, dit is hartstikke mooi. Dat op deze manier dat olie bij elkaar komt. Nou, we nemen straks even, Janke, ook even bij waarom de data van dat dit in een soort concept zit van woordsmoek. Want kun je daar wat over vertellen? Want ik begreep dat leidt dan weer bij Atje Lettinga. Die had het initiatief daarom om verhalen die er in de woorden spelen, eigenlijk een gezicht aan, dacht ik, of net? Ja, dat klopt. Ze had dus inderdaad uitnodigen, van wat ideeën had, kom bij u en dan bundelen we alles. En dan helpen we hem waar je hem hulp nodig hebt. Ik ben uiteindelijk alle mensen die vers binnen, zeg maar, die het nog net heel goed ervaren daarin binnen, sowieso professionals. En die helpt ze om het op de kaart te zetten, zeg maar. En dat heet dus nou wat smoek. En dat verbindt weer hoe weer wat een grotere organisatie. Dus dat is wel heel nieuwsgierig. Ja. Nou, even waarom naar Jim. Ja, ik neem het toch maar even vaststelling. Want we kennen er heen als bezieker neem ik aan. Dus wij zullen ze heen kennen. Hoeveel voorstellingen ben er? Want het is wel succesvol, heb ik begrepen. Maar ik zei er op een site en volgens mij ben er geen kaarten meer te krijgen. Nee. Het is heel lied. Het eilandje is ook lied. En dan je gaat er echt mijn pontje heen. Ja. Zelfs Romke hebben we op het pontje. En er kunnen 24 mensen per keer komen. Oh, dat is echt dus het is echt heel iets. Ja, maar dat is eigenlijk het idee van dit verhaal. Ja. Om het iets te horen. Ja. En misschien wordt het wel heel groot. Dat zien we zien. Maar, wat hoeveel vaststellingen heen plant? Volgens mij ben er wie een fjouwer. En er zijn 2 bijkaam. Oké. Nog 2 in september. En het zou altijd als het succesvol wordt, dan komt er een hele race van extra vaststellingen bij, of nee? Ze had het wel vregen, maar ik weet dat we nog. Nou, wat misschien nog wel leuk is om te vertellen, is dat Janke Griet vregen is door de bibliotheek van de Westreenheren om echt te spelen. En die datum is nog net bekend, maar dat kunnen ze vinden op de site van Pavliumem. Ja. En die komt er nog sabisa. Nou, ik denk dat het voor je alle drie best wel tegen spannend is. Ja, toch heeft wat ervaring. Ja, wat heeft dat hier dan? Nou, ik had mij die in een vaststelling van theater Maskerade. Oké. En daarvoor had ik weet net precies meer waar dat weer in Ljout had ik een tiertje bij toneelles volgen, zeg maar. Dat vond ik echt superleuk om te doen. Maar ik zit er nou net mee bij, omdat ik dit hier examen had in, dus ik heet al een beetje druk. En het kost wel volle tijd. Maar ik vond het een heel leuke ervaring. Doe juist nou met Matje en Janke Griet tips en trucs om dat te doen? Ja, precies. Zij is het. Nou, ik zou zeggen, een soort succes. En ik vind het super knap dat je op deze manier dat vorm jou. En het is een prachtige, ik denk dat het een heel prachtige, ik zeg het maar een voorstelling worden zal op het eilandje. Want het is daar best heel smoek. En als dan met 24 mensen, ik zeg en je ploeg besteedt, ik wil misschien al 24 mensen. Nou, ze volle net, maar wie bent er wel mijn protje? Dus heel wat de roemte er net, maar dat had ik wel weer wat. Ja.
Janke, ik woon nog even correct om een hekje, Ja. want we hadden dus ook Annelieke Soldaat, die had een eigen veskeskreun oer Lietse Janke. En dus dat wordt er ook spelen. En we hebben Wouter Ernst, die komt ook uit Dokkum, als Annelieke. En die had een stukje piano componeerd. Nou, en dan hebben we nog Sander Stienstra van de muziekplaats. En die had dus ook nog geholpen met muziekstukjes. Ja. Dus ja, dat komt helemaal goed. dat is wel... Ja, dus uiteindelijk binnen er wel 24 mensen mij onder de pan. Ja, precies. Nou, Fralje, ik wil je bedanken voor je komst en taalachting van het steek Lietse Janke. En een heel soort succes daar wensen. Dank u wel. Dank u wel. Het is een eer om je te wijzen. Nou, leuk.